9 voedingsmiddelen die migraine kunnen veroorzaken. 9 voedingsmiddelen die migraine kunnen veroorzaken. Wist je dat een overmatige consumptie van cafeïne hoofdpijn en migraine kan opwekken? Als je er echter eenmaal gewend aan bent geraakt, dan kun je er beter ook niet in een keer mee stoppen. Dit zou namelijk ook problemen kunnen veroorzaken. Migraine is een van de voornaamste redenen waarom mensen een afspraak maken bij de dokter. Volgens gegevens verzameld door de Wereldgezondheidsorganisatie is het zelfs een van de voornaamste redenen waarom mensen allerlei dingen niet kunnen doen. Het bestaat uit een heftige, kloppende pijn aan een of beide kanten van het hoofd en gaat bijna altijd gepaard met duizeligheid, wazig zicht en een gevoeligheid voor licht. De intense pijn kan soms maar een paar minuutjes aanhouden, hoewel het in sommige gevallen ook een paar uur of dagen kan zijn. De verschijning van migraine is verbonden aan genetische factoren, als ook voortdurende stress, hormonale veranderingen en bepaalde stimulansen. Naast deze factoren is vastgesteld dat migraine voor 30% ook te maken kan hebben met bepaalde ongezonde eetgewoontes. Sommige voedingsmiddelen zijn dankzij hun opmaak en de invloed die ze op je lichaam hebben zeer problematisch. Kom er hieronder achter welke voedingsmiddelen dit zijn. 1. Pindakaas. Pindakaas kan in verband worden gebracht met hoofdpijn en migraine. Het bevat namelijk een aminozuur dat tyramine genoemd wordt en zulke reacties op kan wekken. Daarnaast bevat het bestanddelen die bij sommige mensen allergische reacties op kunnen wekken, wat ontstekingen en problemen met de bloedsomloop kan veroorzaken. Bier. Hoewel bier een hoop geneeskrachtige eigenschappen heeft, kan het dankzij het tyramine- en alcoholgehalte ook heftige hoofdpijn veroorzaken. Lees ook, de verrassende gezondheidsvoordelen van bier. Beide bestanddelen zijn stimulansen die ontstekingen kunnen veroorzaken in verschillende lichaamsweefsels. Samen met het gegeven dat een overmatige consumptie van bier de stofwisseling kan beïnvloeden, verklaart dit ook waarom bier de neiging heeft om symptomen van migraine te verergeren. Rode wijn. Een glas rode wijn voorziet je lichaam van een grote variatie aan antioxidanten en kan zelfs helpen om je bloedsomloop te verbeteren. Voor mensen die een aanleg hebben voor migraine en hoofdpijn is rode wijn echter niet aangeraden, aangezien het tyramine, fenolen en andere bestanddelen bevat die dit soort problemen kunnen verergeren. Kaas. Het smaakt geweldig en heeft een unieke textuur waar we allemaal dol op zijn. De mensen die regelmatig last hebben van migraine, zouden hun kaasconsumptie echter zoveel mogelijk moeten beperken, aangezien kaas bestanddelen bevat die de symptomen van migraine kunnen verergeren. De proteïnen en het vet dat kaas bevat, kunnen ontstekingen verergeren en het moeilijker maken om hoofdpijn en problemen met het gezichtsvermogen onder controle te houden. Zeer verwerkte vleeswaren. Voor iedereen die last heeft van migraine, zijn verwerkte vleeswaren, zoals broodbeleg, absoluut geen vriend. Dit soort voedingsmiddelen bevatten namelijk toevoegingen als nitraten en nitrieten die niet alleen de kans op kanker vergroten, maar ook ontstekingen verergeren en de bloedtoestroom naar de hersenen aansporen, waardoor je last kunt krijgen van heftige hoofdpijn.
Lees ook, wanneer moeten we ons zorgen maken over hoofdpijn? 5. Gebakken voedsel en vetrijk voedsel. Gebakken voedsel en voedingsmiddelen die rijk zijn aan verzadigde vetten kunnen in sommige lichaamsweefsels ontstekingen opwekken en zijn vaak verantwoordelijk voor symptomen van migraine. Beide soort voedingsmiddelen verhogen het cholesterol en triglyceride gehalte en vergroten daarmee dus ook de kans op een hoge bloeddruk en cardiovasculaire problemen. Daarnaast belemmeren deze voedingsmiddelen de stofwisseling en zorgen ze ervoor dat het moeilijker wordt voor het lichaam om lichaamcellen op de juiste manier van zuurstof te voorzien. Te veel koffie, te veel cafeïne binnenkrijgen, of dit nu komt door het drinken van koffie of andere drankjes, kan zowel hoofdpijn als migraine veroorzaken. Een dag geen cafeïne drinken, met name wanneer je lichaam er in kleine hoeveelheden al aan gewend is, kan echter ook een negatieve invloed hebben op je lichaam. Daarom is het beste om ervoor te zorgen dat je er niet te veel van binnenkrijgt en ook dat je er niet te abrupt mee stopt. Lees ook, gezondere manieren om koffie te drinken. 7. Chocola. Een kleine hoeveelheid chocola voorziet je lichaam van antioxidanten en biedt voordelen voor zowel je bloedsomloop als je cognitieve gezondheid. Dat gezegd hebbende, is het echter ook belangrijk om aan te geven dat mensen die te veel chocola eten een grotere kans hebben op migraine, aangezien chocola dankzij het tiramine-gehalte invloed heeft op de vaatverwijding. Geraffineerde granen, geraffineerde bloem en andere bronnen van gluten kunnen ook in verband worden gebracht met een verergering van de symptomen van migraine. Deze moeilijk te verteren proteïne veroorzaakt voor mensen die er een intolerantie voor hebben onevenwichtigheden in de ontstekings-, maag-darm- en metabole processen in het lichaam. Mensen die een glutenintolerantie hebben of last hebben van coeliakie merken een hoop verbetering wanneer ze gluten beginnen te vermijden. Lees ook, 10 tekenen dat je glutenintolerant bent. Hoewel de voedingsmiddelen die we hierboven genoemd hebben niet de enige mogelijke oorzaken zijn van migraine, is het toch verstandig om je consumptie van deze voedingsmiddelen te beperken als je niet wilt dat je symptomen verergeren. Een gezond dieet en voldoende rust kunnen zeer behulpzaam zijn om dit probleem tegen te gaan.